Goeiedag iedereen en welkom in Waterzande. Ja, de traditionele fietstochten als ik langs hier kom wel even inslaan. Hè. Hier ook een pracht van een uitzicht. Hè. Daar net een vrachtschip. Ja, nog even in beeld. Dus in de toekomst natuurlijk de verbindingsroute naar de andere kant. Ja, het is vlakbij. Hè. Nu moet ik wel even terug via de exit en dan richting Bergpolderstrand.
natuurlijk hier ook wel die nieuwe route. Allee, dat is meer een bepaald een wandelpad. Hier ook wel een pracht van een zicht, de combinatie van die appartementen zo met het directe zicht op het water. Natuurlijk wel bijzonder. Dus ja, er is hier momenteel wel een aansluiting, meer bepaald voor voetgangers. Het origineel geluid, dat is gewoon ongelooflijk. Hier al een heel stuk verder. Hier aan de linkerkant de bekende deelfietsen en ook rechts hier de publiciteit voor het huren van een fatbike. Ook wel interessant, hier een dagje gewoon met gebruik maken van zo'n fatbike.
Zo beste mensen, terug de mooie locatie hier ook. Perkpolder strand. Met Barehoed. Een beetje het katzandgevoel. Met de vernieuwing daar van die appartementsblokken. En wat er nog zal bijkomen. Hè. Zie een pracht van een locatie waar er ook potentieel nog zaken zouden kunnen bijkomen hier. Hè. Dus de moeite om langs te komen op 16 kilometer van Hulst stad. Ik toon het nog even op de kaart hier. Dus mijn locatie en dan Hulst en het grenspunt. Ook al een mooi zicht op de zone daar van Waterzand. Je ziet al die appartementsgebouwen goed in beeld. En vroeger had hier ook een verbinding met de fiets. Video's van vroeger kon je dus gewoon hier verder, kwam je naar beneden, had je dus ook een aansluiting. Hè. Ik zeg hier voor dagexcursies echt de moeite. Dus van het grenspunt daar, de kleine Kapellenbrug, 5 kilometer naar Hulst en dan verder naar hier ben je al gemiddeld 20 kilometer. Dus best te doen met de fiets.
opnieuw de hub hier, dus de mogelijkheid halte Parkpolderstrand. Kan je dus komen met die flextaxi, dus ook perfect mogelijk vanuit Hulst. Dus wel interessant en je kan ook terug naar huis. Ik zeg, vroeger was dat er niet en natuurlijk ook geen bus. De volledige regio enkel in Kloosterzande, dus het was moeilijk bereikbaar voor iemand die afhangt van het openbaar vervoer. Natuurlijk opnieuw die deelfietsen, ook van Hulst Havenfort of busstation rechtstreeks naar hier. Ook wel leuk voor een dagexcursie. Hier terug even dat pad. Het is natuurlijk wel even iets stijl met de fiets. Maar bon, voor de aansluiting voor voetgangers is het al bijzonder praktisch. En dan hier heb je ook wel een doorgang, eventueel met de fiets. Voor de overkant. En dan terug die prachtige route hier voor Wouwsoordens centrum, meer bepaald daar.
Zo terug hier aan het klein strand. Haventerrein, ja, dat is echt een locatie dat ik praktisch nooit niet kom fietsen. Een doorstroming locatie, meer bepaald als je verder wilt. Nog hier aan de rechterkant ook die wandelroute tot de terminus daar met een pracht van een zicht op waterzanden.
Kloosterzande. Dus ja, Kloosterzande is in feite op dezelfde afstand van Hulst zoals Vogelwaarde. Hier ook de markering 11 kilometer.
uw bestemming Henksdijk.
de locatie van de camping De Vogel. Aan de overkant hier ook de oude haven. en Vogelwaarde.
mensen, dat was de Street View even voor vandaag. Dus bijzonder interessant in de zomer om met de fiets te verkennen.